Kom eraan. Kom eraan, lieverd. Goedendag, dames en heren. Fijn dat jullie kijken naar weer een nieuwe Variant Zorg vlog. Mijn naam is Bram Kemper. En zoals altijd neem ik jullie mee in de wonderenwereld van Variant. Zoals de introductie al aangaf, er komt weer een moment dit jaar dat ik op vakantie ga. En ja, vorig jaar hadden we een moment dat ik een paar mensen een blog liet schrijven in mijn afwezigheid. Maar ik vind het wel eigenlijk heel erg leuk als ze een keer mensen van Variant een video gaan maken. Hierbij moet je eigenlijk aan denken dat het heel erg leuk zou zijn als mensen hun hobby naast Variant kunnen laten zien. Want omdat je natuurlijk bij Variant de keuze hebt om te werken op de tijden wanneer jij wil, heb je natuurlijk veel meer tijd over om dingen zoals je eigen hobby's op te pakken. Nou weet ik altijd al sommige varianten met een mooie hobby zijn, zoals we hebben een bakker. En volgens mij is er ook nog een boerin, dus die ook nog eens naast werken bij Variant ook nog eens het boerse leven heeft. En ik vraag me af of er nog meer zijn. Dus ik probeer eigenlijk middels deze vlog mensen te enthousiasmeren om een mail te sturen naar info@variantzorg, wat ik hier beneden dus in beeld laat komen. Neem contact met ons op en wie weet kunnen we wat voor elkaar betekenen. Ik ga jullie natuurlijk helpen. Het idee is dat jullie dan een stukje van jullie leven gaan filmen. En ik ga dat natuurlijk bewerken en mooi in elkaar zetten. Uiteraard zal er nog wel meer hulp bij nodig zijn. En hoe we dat precies dan vorm gaan geven, dat komt uiteindelijk allemaal goed. Ook is er nog iets anders wat ik met jullie wou delen. Afgelopen keer heb ik aangegeven dat wij natuurlijk twee nieuwe planners in dienst hebben. Namelijk Linda 1 en Linda 2. Nou, als mensen allebei dezelfde naam hebben, is het wel handig als je er een gezicht bij hebt. Anders weet je niet welke Linda is. Ik gaf toen ook al aan dat ik natuurlijk aan de Linda's had gevraagd een foto van hen te maken. Dat werd niet al te enthousiast ontvangen, want je moet niet zomaar aan een vrouw vragen, mag ik een foto van je maken? Ik heb ze dus voorbereid en ik heb zojuist dus foto's van de Linda's, zodat jullie voortaan weten welke Linda is. Dus hier hebben we Linda 1. Althans, een heel klein stukje van haar. Ze is een beetje camera-schuw, zoals jullie zien. Maar ik heb er gelukkig ook nog een beter beeld van haar kunnen krijgen. Dus hier hebben we Linda van der Tas. Linda van der Tas, van harte welkom bij Variant Zorg. We gaan er natuurlijk een ontzettend mooie en leuke tijd van maken. En ik weet zeker dat dat goed gaat komen. Gaan we door naar de tweede Linda, namelijk Linda Stam. Linda Stam, ook van harte welkom bij Variant Zorg. Ik ben ontzettend blij dat jij en natuurlijk de andere Linda het team van Variant Zorg komt versterken. En ik weet zeker dat dit een ontzettende mooie samenwerking gaat worden. Hiermee ga ik de vlog van deze week afsluiten. Dus dan zeg ik natuurlijk allemaal weer, de dag is altijd florissant met een beetje Variant. Tot de volgende keer.